Mijn naam is Johan Dalstra van Dalsterreizen. Ik ben de 4e generatie van Dalsterreizen en ik zou zeggen, kom verder. Dit is het mooiste wat er is. Bied paard, rijden. Maar soms met mijn heid ruzie meidje, waar rijden mij? Ik kan wel los. Dan ga je wel paard. Nou, op dit moment is dat natuurlijk, er is geen werk. Wij hebben van totaal de 20 mensen die dan in het hoogseizoen altijd bij zo'n werk zijn. Dat wie dan op kantoor, de schoonmaak, de werkplaats, neem maar op. En daar zijn 44 van, wie ongeveer chauffeur. Na je faillissement dan mis je je personeel ook. Dat is ik schande, die had ik jaren trouwen bij in het eerst West. Van jezelf is het natuurlijk verschrikkelijk om mij te meiden. Maar ja, kijk, zeker van HMM die zit al meer dan 50 jaar in het bedrijf en die had een product opgebouwd. En die shoot op iets wat je zelf net in de hand had, shoot van jou gaan. En dat is natuurlijk ontzettend moeilijk. Die komt wel binnen. Dit is hier om goud te verjitten en naar de toekomst te zien. Dit is natuurlijk een dramatisch iets. Vooral voor de hele reiswereld en niet alleen voor Dalsterreizen, maar ook vooral mijn collega-ondernemers, touringcar-ondernemers. De toekomst is ook positief. Nou met het vaccineren begint en dat alweer weer sneller gebeuren gaat, dan hopen we dat we straks de restricties er weer ook kennen en dan is een touringcar zeker weer nodig om mensen te vervoeren. En dat is ook zeker als positief. Dus er komt, de klanten die we nu ook aan de lijn krijgen, die ben ik heel positief. En die zeggen ik van, zodra het bekend, dan willen we graag weer met hem op reis. Dus wie zorgt het positief te meten.